Hoi, we hebben beloofd dat we om elke 50 abonnees een taart zouden verloten. En de eerste winnaar is Stijn Blom uit H&D. Kijk eens even. Wie is Stijn Blom? Jij bent de winnaar van de Stedelijk College taart. Dat is mooi. Wat vind je ervan? Lekker. Ja? Lekker. Ga je hem uitdelen? Ja. Mooi. Nou, alsjeblieft. Gemaakt. Nee. Mooi zo, dan is het eten. Nou, bedankt. Alsjeblieft. Moet je gewoon SCE TV en dan op YouTube en dan het kanaal abonneren. En misschien krijgen jullie ook wel een taartje.